Bekijk deze Alfa Romeo eens van dichtbij. Het is een nieuwe auto. Hij is nu uit voorraad leverbaar. Deze Alfa Romeo is aangekleed met een multifunctioneel lederen stuur, een navigatiesysteem en climate control. Dankzij veiligheidsvoorzieningen als Bi-Xenon koplampen, ESP en Lane Departure Warning bent u steeds veilig onderweg. Hebt u interesse in deze auto? Neem nu contact met ons op en we zetten hem klaar voor een proefrit.